Een brand op de Sint-Anna-straat in Ruiver heeft voor heel veel schade gezorgd. Vrijdagavond brak rond 11:30 s'avonds de brand uit op de aanboe van de woning van de Sint-Anna-straat. Op het moment dat de brandweer arriveerde sloegen de vlammen al door de dak. De rook van de brand verspreidde zich door het hele huis. Al snel was duidelijk dat de aanboe van de woning niet meer te redden was. De brandweer richtte zich vooral op om te voorkomen dat het vuur verder zou overslaan naar de rest van de woning. Behalve 2 blusvoertuigen werden ook de ledderwagen ingezet. De oorzaak van de brand is bij het maken van dit bericht nog niet bekend.